Tante Neel was slechterbeen, kwam haast er huis niet uit. Haar laptop hielp haar iedereen te spreken 100 uit. Maar op een dag kreeg zij de hoest, ze werd grijs als ragout. Vanaf haar sterfbed zong ze woest mij deze woorden toe. Windows XP, bedankt en kijk nou hier eens. Windows XP, naar mijn computervirus, want Microsoft stopt met de ondersteuning. Net niet constant in mijn kop die Windows-deuning. Stroom mijn laptop vol met ruit, is mijn gezondheid de pineut.